kunt, had immer te doen met wat ieder passeerd is. Daar heb ik wat meer moeite mee, wat er boven staat. Marcus Aurelius, dat was toch het opperhoofd van de legioenen van de Romeinen? Marco Aurel. Marc Aurel. Marcus Aurelius. Oh, kijk. Mitch. Oh. Oh, ik mag ook wel bukken. Dit is toch de ultieme mascotte van dit programma? Slow TV. Oh, kijk. Dit moet toch een eind. Kijk, hè, zich aan het bedenken. Zal ik me hem draaien? Dat zijn de sterkste dieren, dat weet ze toch? Want die dragen zijn eigen huisje op zich. Oh, zo. En naakslakken dan? Ja, die zijn niet zo sterk. Oh, die zijn niet zo sterk. Oké, wie gewoon... Die moet nog een stuk. Nou is toch toes? Ja, is toch toe. Wat ik het huisje op zeg. Die gewoon een echte kutzinnige lu. Hopelijk willen ze een bruidje maken. Vriendelijke hondje. Hoi. Goedemiddag, Hoi. Bas. Ja, ik ken u. Van tv neem ik aan, of Van niet? de televisie. Oké. Ja. Wie wordt... wie was zo'n naam? José Ubachs. José. Wie wordt er getriggerd door de uitspraak? Van de Griekse wijsheer. Ja, ja. Maar als ik dan verder om me heen, ik zie overal leuke dingetjes door en de papavers en door zit weer wat van keramiek en daar hangen dingetjes achter de raam en oh, die neemt Ga me kunnen een cadeautje brengen. Iedereen die komt krijgt een cadeautje. oh, is dit het? Een welkomstcadeautje. Oh, wat lief. Hey, en wat betekent dit? Dat is van Friese daarbij. Oh, dat is het ras. het ras. Het ras van Femme. Wat leuk. En we horen een keer op een beurs hoe dan ook Friese dingen horen. Kreeg je een halsbandje en de lijn die dan Fries is. Ja. Maar dat doet ze dus altijd? Dat deed ze als ze een goed gevoel heeft over de mensen die aan de deur steunt. Nou, oké. Dus. Kijk nou toch. Ze lekt zich erbij en ze vindt het prachtig. Och. Is dat een iets wat in dat wat de Friese ras daarbij zit. heet? Ja, ja. Die zijn heel zachtaardig van natuur. Geweldig. En Ja. we hebben al zoveel hundjes in het programma gehad, maar we hebben nog nooit een cadeautje. Daarbij. Ja, of we kwamen het cadeautje tegen als we uit de auto stapten. Oké, Ja. oké. Maar dan wisten we niet precies bij welk hondje dat huurde. Maar Oké. dankjewel voor het kleedje. Maar waarom heb je dat uitgerekend? Nou, mijn man is leraar geschiedenis. Ah! En zodoende het van in de geschiedenis van de Grieken, van de Romeinen, noem maar op. En dat spreuk, dat stond hem wel aan. En die moeren waren zo saai. Ja. Dat was eigenlijk niks moois. En toen heeft er door de spreuk opgeschilderd. Oké. Hoe lang geleden? We wonen nu 5 jaar hier. Oké. Ja. Want hij is mij nog nooit opgevallen, hè? Nee, maar dat we dat net gemist hebben. Ja. Je ziet ook Dat niet moet dan alles weer. immer. Hè. Nee, dat is maar goed ook. Dat is Ja, maar goed ook. precies. Dat we af en toe ook nog eens oprecht verrast kunnen zien. Juist, juist. Nee, maar dit is al leuk, dit plekje. Dit hè? is hartstikke Dat is, leuk. We leven echt hier op het plateau. We kunnen alles voorzien. Hè? Als er activiteiten zijn, als iemand begraven is. Of dan komen de dorpelingen bij elkaar aan het kapelletje. En vuur zitten altijd los. En als processie is, of als je er nu in de buurt is, dan is dit de trefplek van het dorp. Ja, daar zit je echt de eerste rang, ja. Juist, daarvoor heb vroeg die bank toch gezet. Hè? Daar staat een bank. Dan zit je op de bank en dan krijg je voor alles schön mee. Moet ik even kijken. Ja, ja. Weet je, waar is de bank? Oh, daar. Oh ja. Dus daar heb je voor het uitzicht over het dorpsgebeuren. Maar ziet je van hier? Nee, Nee? van de Miers. Van de Miers? Oorspronkelijk, ja. Ben ik gisteren nog geweest.
Oh, Ja. leuk, leuk. Ja, dat is ook Een uitstorvend dorp, hè. ja. Sinds de school er dicht is. Ja, oh ja. Ja, is de school er dicht? Ja, al van in 20 jaar geleden nu. Heb je mensen toevallig aan school gestaan? Ik heb daar aan school gestaan. Je ziet allebei. In het onderwijs. Ja, ja. En mijn hobby is quilten uiteraard. Tekens maken. Ja, we hebben... Volgens de Amish en volgens Oh. allemaal die culturen. Hè. Oh, dus je houdt ook strikt aan... Bepaalde patronen en bepaalde culturen. En dat vind ik wel interessant, want En de, het is de, ook de heel Amish, leuk de om te Amish doen. of de Amish, Ja, hè, zeggen ze ook wel, ja. heel religieus. Mhm. Mensen die echt nog heel basic leven, Heel hè? sober. En Heel sober. Die hebben ook geen kleuren in de quilts. Hè. Ik ben nu met een bezig. Misschien wil je hem zien of Ja, ik mag naar dat? binnen kom. Of we gaan zo boeten achter hem. Ja, wat Dat is José, misschien ook leuk. ja, Mag er binnenkomen? nee, neem ons maar op slijptouw, wat de leukste route is, volgens Als- dich. Dit is een Amish. Oké, nou kom. En een hele oude, uit 1800. Dit is toch Sierra Jacobs, of niet? Ja, Ja. precies. Oeh, de hele. Juist. Maar dit is een traditionele Amish. Een babydekentje. Oh, Met de hand gemaakt, hè? Allemaal die kleine steekjes. oh my god. Het is ook nog hele oude katoenen, hele stevige. Hè? En de Amish hebben altijd Ja, één... Ja, doe maar. De Amish hebben altijd één fout in hun quilt. Hè? Bewust. En in deze zit ook een fout. Kijk maar eens. Als je goed kijkt, zie je de foutjes. Nou ja, dit zou je eigenlijk gans roerd moeten zien. Juist. En daar hebben ze hier 3 niet in roerd gedaan. Ja. Kijk, en hier ook. Hè? Ah ja. Ja. En waarom doen ze dat? Dat is een beetje hun stempel dat het een echte Amish is. Oké. Ja. Zoals Goed. bijvoorbeeld Dali altijd zijn profiel ergens verstopte in een van zijn Juist. schilderijen of zo. Juist. Ah, Ja. wat leuk. Leuk hè? Dat zijn ook de oude Griekse putjes, de Romeinse putjes van mijn man. Maar die heeft het toch niet zelf gevonden, neem ik aan? Of wel? Hij heeft met aan opgravingen gedaan, maar niet wat nu in dit kastje staat. Nee. En José, wat was die vakgebied qua lesgeven? Het jonge kind. Kleuters. Oh, Ja. Ja. Heel erg leuk om te doen. heb ze er wel eens in zo'n dekentje gewikkeld of niet? Nee. Nee. Wacht, ik pak even de Amish waar ik mee bezig ben. Ja. Want dat duist ik gewoon aankijk. Is dat ook de plek waar ze druk zit te werken? Nee, dat is boven. Op Oké. mijn hobbykamer. Oké. Zo even boeten er met gewoon Ja. Mijn god, wat best ik in, wat best ik in het leven. Ja, kies mij. Is mij een boete? Ja? Kom maar. Kom maar, een boete. Kom maar, een boete. Ja, zo. Ja. Achter het vrouwtje aan. Ja, kom maar. Zo. Kom maar. Ja. Heel goed. Ja. Die aan een echte Amish, dat is ook Ja, gaan de vloer maar. oh, Ja, daar komt ze al weer aan met. met een cadeautje. Jongens, wat heb je een mooie plek, hè? Ja, Oh, heerlijk. ja, dat is ook nog het van de papa van man. Dezelfde kunstenaar van meneer de... Spork, Leo Spork, ja. Die heeft hier in het dorp gewoond en dat zit nu in Waalwiller. Met zijn keramiek. En de papa Dat is, spelen Karen. een hoofdrol in zijn Dat is de werk. natuur, hè. Ja. Dat is carnaval, dat is dan niet meer. Het is er goed gebeeld. 70 ook niet wel. Lang geleden. In Waalwiller. De Waalwieler. In het klooster. Of bedoelt zich de kunstenaar in Sint-Gieteren? Nou, ik heb me vergist. Oké. Dat kan hier staan. Dat voor ik het Maar dit is dus ook een Amish, hè. Een traditioneel Amish patroon uit 1800, uit de Big Valley in Amerika. Daar zit dus die ontwerpster. En ik pak me sogar als inspiratiebron en dan doe ik aan de slag. En deze is voor een vriend in Frankrijk, die werd volgende maand in Frankrijk afgeleverd. Nou, God gaat bezoek bij vrienden. Precies. En dan willen altijd al een quilt van mij. En toen heb ik gezegd, oké.
Daar mag ik tegen. En dit is dus allemaal zo met de hand. Dat werd dus ingespannen in zo'n kweltraam. En dan geeft ze die hele kleine steekjes. Geeft ze dus José, kwelten. Ja, monnikenwerk. juist. De Amy's vrouw had ook inderdaad ook aan zo'n lang spanraam. Ja. En dan met 4, 5 vrouwen in de winter. Als tijdverdrijf en lekker biepappen. Ja. In plaats van dat ze op Instagram gaan zitten of, Juist, of Facebook. gaan ze quilten. Ja, ja. En dit is met de machine. Dat hij officieel ook met de hand moeten ze, ja. Maar Dit is met de machine gedaan. dit is met de machine gedaan. Binnen het rein ben ik dus overal met de hand bezig. En dus er is ook een quiltmachine in die ateliertje boven, in die hobbykamer. Ja, ja. Oké.